Iedereen wordt bekritiseerd dat hij niet kan koken en alleen maar uit pakjes haalt en dat het slecht voor je is. Maar stiekem vind ik het wel heel leuk. Kant-en-klare bechamel, de luiheid. Ja. Elk bedrijf pronkt graag met een glimmende award die laat zien hoe goed ze zijn voor planeet, hun klanten en hun mensen. Maar laten we eerlijk zijn, we hebben geen idee wat ze precies doen om die award te verdienen. En daarom introduceren wij, Stijn van Vliet en Tobias Kamman, het Mooi Werk Keurmerk. Het enige transparante keurmerk. In deze serie laten we zien waarom een bedrijf dit verdient en wat er nog beter kan. We bezoeken elke werkplek, proeven de sfeer, proberen het werk uit en ontdekken of het echt mooi werk is. Vandaag kijken we achter de schermen bij online supermarkt Picnic. Maar aan die toegang kleven wel wat huisregels. Tobias, de klant geeft ons toch altijd een aantal huisregels mee? Ja, helaas wel. Ja, de do's en don'ts. We zijn een onafhankelijke woord, maar er wordt wel voor betaald. En dan, ja, logischerwijs mogen ze dan wel ook zeggen wat we willen niet Nou ja, mogen kijk, doen. ze hebben echt een hele korte lijst met De huisregels. logische dingen, Heel kort. geen gescheld, geen... Staat er niet. Geen Jij mag vrouwenvriendelijke vloeken. Nee, je grappen. mag er gewoon vrouwen... Mag dat? Ja, dat staat er niet, dus het mag. Ik zou het niet doen. Maar, allereerst, geen alcohol en dieren. Ja, Echt, maar dat dit zijn is nou net echt- wel hele leuke dingen. Ja, 2. Geen gevaarlijk rijgedrag met de wagentjes. Ja, maar dat is net het leukste. Nummer 3. Niet op de wagentjes staan. Ja, het staat er. Dus dit mag niet. En als je hierin hangt, mag dit? Nee, dat mag denk ik niet. Ja, dit is niet staan, dit is hangen. Nee, Dit nee, mag nee, niet. kom eraf. Nee, Dit mag niet. Nee, dit mag denk ik niet. Nee, dit mag niet. Tobias staat op een karretje. Hey, Stijn! En er staat nergens in de huisregels dat we geen grapjes met pik mogen maken. Nee. Piklik. Hallo, goedemorgen. Hallo, Hoe is het? Goedendag. Goed te zien. Ja. Hallo Michiel. De grote baas. Grote baas, ja. Dus u gaat ook over de facturen eventueel als dit uiteindelijk gestuurd wordt voor Ja, betalen kun je of gewoon afrekenen rechtstreeks van naar de mensen sturen, award. geen enkel probleem. Zijn jullie een beetje sneller betalen zo? Het is een helemaal onafhankelijke award, Ja? maar we gaan vervolgens wel grondig onderzoek doen of ja, je krijgt het sowieso. En wat hoopt u dat de kijkers uit de film gaan halen? Nou, ik denk dat wat je heel goed kan zien is hoe het eigenlijk werkt. Hoe komt dat nou uiteindelijk aan de deur? En dat ga je vandaag allemaal zien. Dus jullie gaan het ook zelf doen. Beetje voorzichtig zijn met de banaan, hè. Dat is het moeilijkste product dat we hebben. Niemand wil natuurlijk een bruine banaan. Dat bedoel ik. Nee. En ook niet te groen. Is er boven ook koffie? Is dat heel, ja, maar dat vind ik ook altijd een belangrijk punt om te testen hoor. Dat is wel, ik bedoel, als ik ergens zou werken zou ik wel willen dat er fatsoenlijke koffie Ja. Nee, die hebben we. Kijk eens. Hi, welkom. Hey. Binnen. Zo, welkom. Je hebt alles bij je handschoenen aan. Ja, muts het op. is, Stijn, of moet ik zeggen Ali G? Zo Ali G. Ja, lijkt een beetje op Ali G. we eens gaan. even, ja, we checken nog even, ja, laten we eens even kijken, want we hebben dus dit, Ja, check, neus heb je. check, Check. check. Het Ja, dit mutsje, is een speciaal extra. dit is gewoon puur om ons gewoon een beetje te stangen. Ja. Nou, als je van modeltreintjes houdt, dan krijg je hier toch wel een bol broekje van, hè? Je moet eerst even uitleggen wat hier gebeurt. Hoeveel producten moet je pakken en in welk van de 3 tasjes moet je hem leggen? Hier staat colaatjes, 1 stuks in het midden. Dan leg je hem in het midden. En nu moet je bijvoorbeeld 4 stuks pakken. En dan moet je ook 4 keer klikken. Ik dacht, er komt een kratje en iemand rijdt rond. Jongens, het is tijd om gaan. aan het werk te gaan. Evelien, wil je ze overdragen? Ziet u een plaatje? Eén. Eentje. Mag je er eentje pakken? Eén. De rechter, Oh, ja, 1. dat is een soort spelletje dit. Zo. Kan je ook level up? Leuk dit. Ik heb hier eigenlijk wel gewoon Ja, het is leuk hè? Gewoon alles als een ontbijt. Ja hoor. Ik denk wel dat hij een nieuwe roeping heeft gevonden. Wel kritisch ook op de klant. Iedereen wordt bekritiseerd dat hij niet kan koken en alleen maar uit pakjes haalt en dat het slecht voor je is. Maar stiekem vind ik het wel heel leuk. Kant-en-klare bechamel, de luiheid. Ja, kan het is zo makkelijk. Je maakt gewoon een roer met bloem en boter. Ik ga ze hier wel mee confronteren. Ben je dan wel eens kritisch op wat mensen bestellen? Mag Wie niet. eet dit? Ja, iemand. Gewoon erin doen. Kijk nou even naar het dieet van deze mensen. Echt, het is maar goed dat jij geen kinderen krijgt. Zo, sorry. Nog meer. Moet je nou kijken? Wat geven ze die kinderen? Gewoon alleen maar koeken. Ze willen gewoon dat die kinderen ook groeien en zo. Dus die... Dat groeit er niet van. Dan Nee, krijgen het ze is zulke toch kleine gewoon... kindjes. Sorry, waar waren we?
die zachte kadetjes. Ellendige poeder in een zakje. Dit is geen eten, hè? Koek, koek. Ik stapel het even op. Koek, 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 koek. Verder krijgen die kinderen kruiden voor macaroni en spaghetti. Wat denk je wat? Nog meer koek! Ik moet het toch heel even uitleggen. Tobias is kookboekenschrijver. Hij is nogal kritisch. Toby! Hij vindt het echt heel leuk. Het is best wel leuk, hè? Ja, het is leuk, het is leuk. Dit vind ik leuk. Het is toch vet? Waar is dat woord? Die ligt denk ik nog. Ik ben hem in al het enthousiasme Echt waar? vergeten, ja. Ik heb net al mijn veiligheidstroep uitgedaan. Ja, ik ook. Het kwam door dat ene krat met die 48 soorten koek. Ik heb me gewoon daar alleen maar zorgen om gemaakt en in al die zorgen ben ik eigenlijk dat woord vergeten. Ja. Ze zeiden er ook nog bij dat je niet zo kritisch moet zijn op mensen die koek eten. Er zijn heel veel smulpapen in Nederland die houden gewoon van koek. Eén krat met 10 flessen suikervrije frisdrank. Suikervrije frisdrank? Komt goed. Let's go. Helaas voor Tobias was er voor een bezoekje aan de gekoelde versafdeling, waar de gezonde snacks worden ingepakt, geen tijd. We worden verwacht op de hub, waar de boodschappen worden ingepakt voor de laatste meters naar de klant. Ik heb nog wat lekkers voor jullie. Ik zag dat jullie zo hongerig waren aan het station, dus neem het vooral mee, allebei. Hij gaat waarschijnlijk zo nog even klagen over de producten die erin zitten. Ik kan niet beloven dat ik daar niet ook wel een dwingend advies bij ga geven over hoe ze hun kinderen voeden. Als die koekvreters in mijn wagentje zitten, dan zijn ze bij mij. Want ik ga ze echt vertellen dat hun kinderen Alleen dan. dood en doodziek worden van een koekdieet. Hallo, hallo, welkom. Hi, Zeker, Stijn. ik ben Julia. Hallo, Hoi, Tobias. Julia. Kom verder. Welkom in ons playroom. Dit is de plek waar wij voornamelijk pauze houden, onze vrije tijd spenderen. Als jullie een spelletje mee willen doen, wees welkom. Nou, ik heb geen motoriek. Maar dat hoef je Dus- ook niet te hebben ervoor. Misschien heb je iets van een biertje voor me of zo. Dat hebben wij altijd. Ja? Nee, ja, maar sorry, ik moet heel eerlijk zijn. Dat kan niet. Geen dieren, geen alcohol. Nou, alcohol na het werk voornamelijk. Ja. Ja, op de vrijdag hebben we heel vaak een borrel. En dieren? Ja, maar ja. Hey, dan komen we vandaag helpen. Hey, Tobias. Hey Koen. Hey Koen. Joh, ik heb wat lekkers meegenomen. Mogen we wel uitdelen? Nee, maar doe dan niet dat. Doe dan de dingen die we niet willen. Hoppa. Komt-ie. Hoppa. Nog één. Hoppa. Wil iemand stroopwafel? Dit hebben we voor onderweg meegekregen. We gaan een roadtrip maken. Jij krijgt niks van mij, hè? Geen stroopwafel. En ook best wel vaak voor je. Ja? Maar mijn tactiek was altijd, dat ik dan een beetje zo, ja, ik ben nog student. Ja, het is een beetje de touwtjes aan elkaar knopen. Wat is dan ongeveer wat je aan fooi op een dag ophaalt? €5. Dit moet jij kunnen verdubbelen, Stijn. Dit vind ik toch wel... Ik ga voor een tientje. Ja. We moeten echt door, want Ja, die ja. mensen die zitten Ja. ook echt op tijd te wachten. Kijk eens. Lekker gewerkt, Pik. Nick? Ik, Nick. Ja, vind je leuk? Ja, Snap je hem? ik snap hem. Ja? Als jullie zouden moeten zeggen, waarom moet je bij Picnic werken? Flexibiliteit. Je kan alles zelf invullen qua uren. Als ik overdag op school zit, kan ik in de avond lekker werken. En zijn jullie ook echt vrienden of doen jullie nu gewoon omdat wij er zijn, doen jullie leuk met elkaar? Nee, we zijn wel echt vrienden. En dan gaan jullie ook wel eens met elkaar dan? Nee, ik heb een vriendin. Ik ga de espresso proberen. Kapot gebrande bonen zijn. Het heeft geen fruit meer. Het heeft geen aciditeit. Outfitje aan. Ik voel als picknickrunner dan wel ook de verantwoordelijkheid dat ik de mensen een klein beetje educatie meegeef. Echt fluiten naar je fooi, maar ja goed, het is... Maar misschien is het wel meer voor je dat ze zeggen, goh, we wisten niet dat onze kinderen niet heel gezond worden van alleen maar koek vreten de hele dag. Mag ik even uw kinderen zien hoe dik ze zijn? We gaan de EPV zoeken. EPV, Electric Picnic Vehicle. Hij staat volgens mij daar als ik het nu zie. Maar het moet heel precies tussen die twee pionnetjes aan de groene lijn. Aan de andere kant. Oh, heel rustig rijden. Ja, Ik ga zeggen Ja. links, rechts. oké. Dus Maar je dan- zit nu, want als het nu gas geeft, dan word je Ja, onthoofd. nee. Rustig, Tussen die twee pionnen, hè? Ja, maar ja, eerst moet ik even... rustig. Indraaien, indraaien. Indraaien, al veel. Stop. Stop. Je moet wel duidelijk Draaien, kom instructies naar voren. geven. Je moet hier erin. Achteruit, Ja, in die maar je moet Hier erin. laattafel. Je moet wel goede instructies. Hier moet je in. Ruimere bocht, terugdraaien. Ja, maar je moet wel aangeven Ja, waar ik moet terugdraaien. zijn. Nee.
Je moet aangeven wat... Oh. Stop, ja. Je moet goed aangeven waar ik moet rijden. Maar dit ding loopt ook de hele tijd alleen met de piepen en je moet het wel goed aangeven, Stijn. Draai, stop. Je doet het erom, stop maar. Nee, ja, maar laat mij dan nog heel eventjes. jij Want doet- als je zo loopt te schreeuwen en ik heb hier 48 piepjes aan mijn kop de hele tijd. Goed, terug. Goed zo, naar achter. Stop. Oh. Zo. Hup. Oké. On y va. Oké, hoi. Hier is het, nummertje 7. Suicide Doors heet dit, hè? Wist je dat? Ik moet zeggen, ze hebben gewoon vers fruit. Bruin brood, Joh, hartstikke gezond. lekker toiletpapier, Georzo. Ik vind dat ze het heel goed doen. Maar water, oh, dit doen ze heel goed. Moeten we ze wel mee becomplimenteren. Hallo. Goeiedag. Bent u Dini? Dan hebben wij een blijde boodschap voor u. Het is geen geloofsovertuiging, maar het zijn wel boodschappen. Is het misschien fijn als we het even binnenzetten? Lijkt me een goed plan, want ik ben door mijn rug heen. Oh jee, iets te wild in bed geweest. Nee? Oh, nee, ja, dat kan toch? Ja. Mag ik u wel becomplimenteren met de boodschap? Want we hebben net op het hoofdkantoor ook gezien dat er heel vaak ongezonde dingen besteld worden. Maar ik vind dat u keurige boodschappen heeft gezond. besteld. Ja. Eens even kijken. Droogwaar. Hartstikke fijn. Is er misschien iets wat we nog voor u zouden kunnen betekenen? Ja, willen jullie wat drinken? Vind ik wel heel gastvrij van u. Als we nog een eitje voor kwijtje kunnen doen of zo, dan hoor ik het graag. Nou, dan kom ik heel even bij u zitten hoor. Nou, we hebben vandaag gezien dat niet iedereen... Nee, dat kan. Ik schrok ervan. We hebben even in het centrum geholpen met de kratjes inpakken. Maar als je dan ziet wat mensen allemaal eten van ongezonde de boodschappen, nou, Ja. daar schrok ik wel van. Ik vind dit betere Ja. koffie dan op het kantoor van Picnic. Ja. Mag ik misschien wel naar het toilet? Dus het is met z'n allen te wachten. Dank u wel Hartelijk dank. voor jullie gastvrijheid Ja. en goede zorgen. En hopelijk tot de volgende keer. Hupsa. Zo. Oh. Ik ben wat vergeten. Een knuffel. Fluisteren, ja. Onwijs bedankt. Ja, jij ook hè. Een hele fijne dag. Jullie deden het heel goed. Nou, dat vind ik heel fijn te horen. Want het was toch een beetje zenuwachtig voor de eerste keer. Echt waar? Ja, het is toch altijd even spannend. Tobias, ook nog even een knuffel. Dag die sterkte met de rug ook. Dankjewel Toon. Nou Toby, we kunnen weer. Nou, proberen. Het was subtiel, toch? Ik weet niet of dit subtiel te noemen was. Ik heb het met samengeknepen billen aan moeten kijken. Het is nu hopen dat het volgende huis wel een beetje voor je geeft. Want het is natuurlijk lekker om bovenop de commissie die we voor ons aan woord krijgen ook nog een beetje bij te kunnen snabbelen. Ja, maar dit is dus het voordeel. Normaal rijd ik dan altijd op die godvergeten snelweg. Dit karretje kan er niet op, maar je ziet wel de mooiste delen. Ja. Met de vlam in de pijp rij ik door de Brennerplas. Ik ben zo in mijn sas. Als dit vroeger een bijbaan was geweest, had ik het gedaan hoor. Ja, serieus. Hallo, wilt u misschien een aardbei? Alsjeblieft. Oh, bananenbrood. Je zou toch denken dat dit doorgestoken kaart is. Want ik zie eigenlijk alleen maar dus gewoon niet al te ongezonde dingen. Maar het is niet representatief van wat we bij het sorteersysteem hadden gezien. Maar dat is allemaal ongezonde rommel. En niet vergeten te lachen, het is leuk. Hi, goeiedag, hallo. Hallo. Nou, even kijken, dit is voor de voeding. Hallo. Geen chips, Ik ja. zie geen chips. Nee, hier gaat nu iets mis, Stijn, want dat zijn volgens mij mijn chipjes. Ja, maar mag ik nog één keer vragen? Heeft u een echte boodschap besteld of is Picnic een loopje met ons aan het nemen? Ik denk dat Picnic een loopje met jullie nemen. Zie je, zitten we toch in een of andere marketingwassenneus. Zeggen ze, jullie gaan echt boodschappen bezorgen, is het allemaal doorgestoken kaart. Ik wil wel tegemoetkomen aan de wensen van de klant. Ik had dan naturel gedaan, want ik hou niet van naturel. Ik ga hem heel even omwisselen voor de naturel. Of houdt u meer van paprika? Ik wil eigenlijk zeggen paprika. Ja.
Niet eens zo slecht. Zoveel lekkere proviant mee, maar je moet alle lekkere dingen weer uitdelen aan mensen die ons toch geen fooi geven. Na hard werken zonder fooi is het tijd voor een korte pauze. En ondanks zijn goed bedoelde zorgen over de gezondheid van de volgende generatie zat nu ook Tobias zelf aan de koeken. Echt leuk om zo te rijden. Je komt op echt mooie plekken, omdat je die B-wegen een beetje rijdt. En het rijdt ook wel lekker. Jij gaat gewoon niks pakken, hè? Jij laat mij alles doen. Volkorenbrood. Mandelmelk, ja nee. Dit is een marketinggraf. Hoe vind je dat we het doen tot zover? Wat kan er beter? Je hebt nog steeds geen fooi gekregen, dus misschien gaat het toch nog steeds niet. We hebben onze bloedeigen chips aan die andere mensen gegeven. Ja. Dat was blijkbaar niet genoeg. Ik zei, Misschien ik heb nog meer net... tranen trekken, Stijn. Het is echt dat het slecht gaat. Zo. Mensen hoeven niet te weten dat je schandalig veel geld ontvangt voor een award. Het is ook een tijdje niet zo goed gegaan. Misschien moet ik dat... Hallo! Hoi, goeiedag. Hallo! Zouden wij de spullen binnen kunnen brengen? Ik ben altijd gewend dat jullie... Nou, dan... Nee. We helpen heel graag. Zal ik deze alvast dan maar even op het toilet zetten voor u? Ik zet deze zet ik hier. Slim. Die leg ik ernaast. Hier, ingrediënt 1 suiker, 2 dextrose, natuurlijk aroma's voedingszuur, citroenzuur. Mosterdsoep is ook helemaal niet zo moeilijk om zelf te maken. En dan zit hier beter leven 1 ster spekjes in. Denk, ja. Zullen we de zakjes maar weer voor je meenemen? Dat scheelt natuurlijk ook weer afval. Hartstikke fijn. Ja. Maar ik laat jullie nooit met lege handen gaan, want ik heb ook nog lege flessen. natuurlijk. Ja, Ik dacht dat dit te veel was, maar ja, ik dacht even eindelijk. Het was toch in de glimlach, nee. Is er echt niks wat we nog voor je zouden kunnen betekenen? Het is zo wel genoeg service, toch? Ja, dat dacht ik ook, ja. Nee, dan nemen we dit gewoon weer mee. Ja, dat hadden we. Het is zo dat Tobias en ik ook nu weer echt wat van ons leven willen maken. En wij ook wat extra's willen leven, zodat we misschien ook een klein voortje misschien ook erbij kunnen. Ik ga heel laag. Zal ik eens even kijken of ik nog iets in een potje heb liggen? Ik denk wel dat Picnic een klant is verloren. Echt lekker cheesy, maar je moet het met klein geld doen. Oh, maar dat is waanzinnig. Ik ben hier onwijs blij mee. Ja. Dank u wel. Ja, hartelijk dank. Dank u wel. We hebben fooi gekregen. Nee joh. Ja, we hebben €2 fooi. En dan kan je vertellen, we hoeven er eigenlijk niks voor te doen. Oké, we rijden zo achter jullie aan. Het moment is daar. Normaal gesproken hebben we dus dan altijd een gesprek met de directie. Maar we zijn heel vereerd dat we dat vandaag met jullie mogen doen. Dan wel de vraag of jullie dat dan ook aan het hoogste niveau weer over kunnen brengen. Onze bevindingen van vandaag. Ik heb gewoon een heel plezierige dag gehad. Ja. We hebben gewoon onwijs leuke collega's. Flexibel. Zeg maar de game station met alle knoppen en waar je de kratten vult. Dat was ook erg leuk. Dat is 2 spaghetti in de linkerbak. Bam, bam. En dan zo. Het is echt... Het is echt een beetje salsa. Het is echt een beetje dansen, een beetje gamen. Voor Tobias ook heel erg fijn, want hij had eigenlijk niet heel veel contact met mensen. Ja, ik zelf vond wel echt de deuren langs vond ik het leukste. Ik vind klantcontact toch iets magisch. Ik weet niet of die laatste vrouw dat ook vond. Daar is hij dan, de award. Jullie hebben er ook gewoon voor betaald, dus jullie hebben hem natuurlijk gewoon verdiend. Het is een award die je kan kopen. Michiel. Ja, Michiel. Het is stevig ook hoor, stevig. Ja. Jullie naast wat er gewoon voor betaald wordt en dat jullie er recht op hebben, ook een echt dubbel en dwars verdienen. Dus Iets overhandigen. Ja, kijk. Het is wel eens fout gegaan dat hij viel. Ja, hou jij maar vast. Ja, let's go. Dit is een shotje, die moet even iets langer. Even wachten. Je krijgt ook nog die €2. Yes. Iets mager dat hij